Welcome, Horoscopes. Fish, Kreeft Schorpioen, this is the Full Moon Lezing. Oké, dames en heren. We gaan even kijken. Omdat voor de Kreeft mensen, het is een goed full moon, het is full moon in Steenbok. Full moon in Steenbok hebben mee te maken met discipline. Oké. Dus organisatie, institution, u als een persoon, discipline is zeer belangrijk, oké? En dat brengt deze full moon terug. Dames en heren, niet vergeten, kijk beneden om te kiezen waar zit de zon of de moon. Eerst doen wij een algemeen lezen en dan bekijken wij de rest, oké? Wat komt hier op? Six of Pentacles in de omgekeerd. Okay. And the Six of Pentacles is so it says jullie had gehoopt voor some sort of a hulp. Okay. Dan hebben wij de energie van de toren. This is goed wanneer het is in de omgekeer. Okay. Waterman weeskal of tweeling. Deze persoon, deze meisje, hebben heel veel geheim is uitgekomen over deze meisje. Dus dit is een waterman weeskal of tweeling. Dus had jullie some sort of relatie? Is dit je zus? Een eind is hier voor deze meisje. Ik ken een waterman meisje of een vis, weeskal. Oké. Oké. Heel veel informatie is hier over deze meisje boven water gekomen. Heel veel geheim. Was je in een relatie met een waterman, weeskal of tweeling meisje? Geen succes voor deze persoon. Mensen hebben gerecognized wat deze persoon heeft gedaan en probeer om te doen. Een eind is hier voor deze persoon. Dus, nou, jullie hebben geen verdriet. Jullie hebben echt geen verdriet, oké? Geen verdriet omdat ze, voor sommige van jullie meisje, waterman, weeskal of tweeling meisje, probeer iets te doen. En misschien probeer je uit te klokken of zo. Mensen komen achter dat er was heel veel geld vrij geraakt. Heel veel van jullie deceptiveness bij een kreeft. Mensen is nou van op de hoogte. Zeer deceptiveness van een kreeft. En ik zie verdriet voor deze kreeft. Verdriet voor deze kreeft. Omdat mensen nou komen achter wat deze kreeft heeft gedaan. Dus. Is het dat je hebt een zus, een vriendin. Een zus, een vriendin. Dat is een waterman, weeskal of tweeling. Zijn geheim is nou uit. Alles is boven water over deze meisje. Ik zie dat sommige van jullie krijgen some sort of good news. Good news is, en is over geld. Dus positive news over geld. Het is zo, het says, iemand heeft probeert geld te nemen en deze persoon wordt gepakt. Oké. Mensen hebben nou je vijand gepakt. Nou, je vijand, voor sommige van jullie was een waterman, weeskal of tweeling persoon. Zijn geheim is nou boven water. Maar sommige van jullie, het was een man. Dus ik ken een man of een vrouw. Maar het is een waterman, weeskal of tweeling. Deze persoon wordt gepakt. Dus goed nieuws komt binnenkort. Dat deze persoon probeert je te verhinderen om geld te krijgen. Te blokkeren je van geld te krijgen. En ik zie dat deze persoon wordt nou gepakt. Oké. Dat is positieve nieuws. Die hebben deze persoon gepakt. Ik zie een eind to some sort of a problem met de huis. Sommige van jullie misschien had some sort of a probleem met de huis, verbouwen van de huis. Ik zie een jonge vrouw recognize dat mensen is nou
van op de hoogte wie ze zijn en wat ze hebben gedaan. Dus geen succes voor een jonge kreeft. Voor de rest van jullie kreeft, jullie zijn goed. Maar kreeft tot en met 40 jaar oud, daar zijn soms soort van probleem. En mensen recognize de deceptiveness van deze kreeft. En deze kreeft wordt gepakt. Dus ik weet het, sommige van jullie hebben zoiets als, nou, meen je dat nou? Ja, meen ik het wel. Nou, kreeft, je moet echt realiseren dat deze volmaan in Steenbok is over discipline. Oké, dat betekent wat Capricorn is in je opposite sign, of je opposite sign. En Capricorn is de sign dat teken over jou. Oké, dus dat is aarde en water. En wat gebeurt hier is dat alles wat je doet in de verkeer, dan komt het even bovenuit in deze Steenbok tijdlijn. Oké, omdat het is een situatie waar de volle maan in Steenbok, this is over Saturn. Saturn komt hash aan en halen en weghalen en creëer discipline. Oké, in je leven. Nou, we gaan even kijken wat komt op voor de mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot en met 6 uur 's avonds. Oké. Nou. Wat komt op voor jullie? Heel veel informatie is nou boven water gekomen. Heel veel informatie over heel veel geld. En mensen is nou van op de hoogte waar heel veel geld is gebleven. En een grote international corporation of verschillende banken zit samen te bekijken. It's as if there's a bank financial institution recognized that there was heel veel geld dat was opgenomen. Mensen hebben achtergekomen heel veel over een weeskal. Een weeskal was je grootste vijand. Aha. Een weeskal was je grootste vijand. Sommige van jullie hadden weeskal vriend of vriendin en was niet van op de hoogte dat deze persoon was je grootste vijand. Een international corporation of een groep van banken of institutions gaan samenkomen, zoals de Belastingdienst met de banken en Belastingdienst met hypotheken, dat soort van ding. Gaat samenkomen om een onderzoek plaats te nemen. En daar gaat ze achterkomen heel veel, hoe jullie heel veel af kwijtraken. Maar je krijgt de geld terug. Deceptiveness. Mensen nou komen achter dat there was some sort of a deceptiveness waar je computer was geshadow of je telefoon, iemand was aan je telefoon of mensen had in je huis ingebroken. Nou, de waarheid is nou boven water gekomen. A balance is here and sommige van jullie bring balance aan het einde to some sort of a issue dat je heeft mee te maken. And this issue was zeer emotional. Er is geen succes met deze problemen, maar er is een einde, oké? Het is een issue dat sommige van jullie hebben heel lang mee gelopen met. En nou eindelijk. Dus ik zie hier goed nieuws voor heel veel van jullie, omdat het is een situatie waar heel veel van jullie recognize dat een bank, financial institution, of de Belastingdienst samen met de Lenin-organisatie gaat even samen op tafel gaan kijken aan iets dat is gebeurd en recognize dat heel veel van jullie was opgelicht, heel veel geld. Eindelijk mensen komen achter dat een watermanweeskal of tweeling is en was zijn grootste vijand. Maar deze persoon wordt gepakt. Zijn geheim is nou boven water gekomen en mensen is dus het is zeer positief vanwege dat sommige van jullie dachten, oh, alles was goed en dan
degene, some sort of een geheim van degene is uitgekomen en mensen is, so it says. Nu weet ik. Oh ja. Nu weet ik. Nu zie ik het. Oké, dat soort van dingen. Dan zien wij dat een eind is some sort of een oneerlijke situatie dat gebeurt tussen sommige van jullie en met een huisvereniging en een huisbaasje. Dat soort van situatie. Some sort of an oneerlijkheid van een huis is as if iemand had some sort of a aflastering device in je huis of rond je huis of iemand zit je om te bekijken of some sort of a spelletje met mensen op je computer, aan je telefoon. Maar zijn deze mensen fraud of is gewoon dat je wordt gepest door een ex-partner? Dat soort of a situatie komt op, oké? Er is een probleem dat op de workplace, sommige van jullie kunnen krijgen problemen met je workcomputer, oké? Sommige van jullie krijgen om te horen dat je hoeft niet terug, je kan vanuit huis werken. En dat is best wel goed. Dan zien wij some sort of a balance. Sommige van jullie is nou van dat een international corporation is as if as you work in an international corporatie, this international corporatie komt achter some sort of a deceptiveness that was created with even computer identity or informatie. En mensen is nou van op de hoogte. Dus wees voorzichtig. Dus sommige van jullie gaat even surfen op het internet. En iemand heeft access en stuur je some sort of a software waar mensen zitten aan je computer en weet alles aan wat je doet. En so it says mensen nou beginnen te bekijken en zet de puzzel in elkaar. En gaat even een eind. Dus die mensen blokkeren van wat ze doet. Omdat de mensen zat aan je computer en zitten jouw informatie te falsificeren. En delen je informatie en een blok komt daarop. Dus dat is goed. Nou, we gaan even kijken. De maan, mensen. En wat zien wij hier is dat dit is voor mensen dat is geboren 6 uur 's avonds, 6 uur 's ochtends. Succes. Succes is hier. Je wordt succesvol overkomen, especially dames worden successfully overkomen een oneerlijke situatie dat was gespeeld. En dus oneerlijke situatie was waar mensen of onterecht jou creëer problemen voor jou. Je wordt victorious en succesvol. En dit is best wel goed. Jullie gaan nou vooruit gaan in het leven. En ik zie collaboration kom op. Heel veel bedrijven of ondernemer wil samen met jou gaan werken. Geheim. Jullie maan zijn mensen. Je vijand was een stiermaker of steenbok. Oké. En deze stiermaker of steenbok in geheim is nou out. Sommige van jullie, a tower moment is hier omdat iemand zit sommige van jullie op te lichten en probeer aan geld bij te komen. En ik zie ze wordt gepakt en het geld wordt naar jou toegegeven en toegestuurd. Dus het is een full moon waar iets met geld. Ja, is een steenbok, full moon. Steenbok is over creativity, ondernemerschap, a profit. Oké, want de energie van de 10 house, de boss, maar ook jouw repetitie. Oké, je reputatie. Dus die energie van deze steenbok full moon
gaat je echt pakken. In allerlei manier. Maar voor jullie moonmensen, manenmensen, wat krijgen jullie is succes. Je wordt succesvol. Overcome a deceptive spelletje that was creëerd. Je bent nou van op de hoogte. Je slaat dingen in. Je maakt dingen af. Je beëindigt. Situatie dat plague je leven. Van buitside influence. Deceptive mensen en buitside negatieve mensen. Dat komt van buitenaf je leven. In je leven om te creëren chaos en drama. De energie van de zon vertelt over meer netwerking, meer onderneming. Promotie op de workfloor. Dus is goed. Heel goed. Met de energie of promotie op de workfloor. En eindelijk, jullie vijand, een jong stiermaker Stenbok is nou gepakt. Eindelijk. Some sort of a good news come. En the news komt dat de geld wordt naar je toe teruggestuurd. Vanwege dat mensen hebben achtergekomen dat je rekening was geplunderd. Of klein beetje iemand zit je rekening op te lichten. Geld van je rekening weg te halen. Zonder dat je had geweten. En this is iets dat komt best wel uit. En je wordt zeer blij daarover. Dat de mensen worden eindelijk opgepakt voor wat ze hebben gedaan. Dus het is zo. Mensen proberen. It's zoiets als ze hebben dubbel bankkaart. Dat zit geld van je rekening op te nemen. En whoever dat is gebeurd en whoever dat is creëerd, nou gaat zijn onderzoeken, even kan kijken hoe kan dat? En hoe is gebeurd? Dus dat is goed. Dus je wordt victorious en succesvol over de netwerk van een jong Stenbok, samen met andere mensen, have creëerd some sort of manier om van jou de diefte van je portemonnee. Maar je komt echt achter. En deze mensen worden echt bij en gepakt voor ze daden. Dus de derde week is jullie beste week. Eerste week, de laatste week van juni. En tweede week van juni is je beste week. Dus ik ga het even zeggen namaste. Geniet hiervan.